Maastricht heeft zijn eigen Big Five. 5 bijzondere diersoorten die binnen de stadsgrenzen van Maastricht leven. Stad-ecoloog Peter Alblas en onderzoeker stadsdieren Bram Oosterbroek stelden de ranglijst samen. De beesten zijn minder groot dan de olifant of neushoorn uit de bekende Big Five van Zuid-Afrika, maar wel minstens zo bijzonder, nuttig of mooi. In deze 5-delige serie laten de dierenkenners zien welke dieren tot de Big Five van Maastricht behoren. Op nummer 2 van de Big Five staat het grootste knaagdier van Europa, de bever. Nou, hij is big. Hij wordt echt zo groot. Het kan wel tot 30 kilo zijn. Het is een planteneter. Dieren zijn vanuit de Maas, waarschijnlijk uit België, de Maas door de stad gezwommen, door de Jeker. En zijn toen onder de Hertogsingel door hier in het Jekerdal terechtgekomen. En overdag lukt het ons niet om te filmen. Daar hebben we wel mooie nachtbeelden van. Met een gewicht tussen de 15 en 35 kilo werkt de bever behoorlijk wat voedsel weg op een dag. Het grote knaagdier is een vegetariër. Zie je veel afgeknaagde takken liggen, dan zou dat zomaar van de bever kunnen zijn. Zachte plantendelen in de zomer en in de winter bijten ze op een houtje. Dan eten ze takken, maar dan niet die dikke, maar die dunne. Het liefst eten ze die, maar ja, daar kan je niet bij als bever, dus je moet die takken omknagen. Dan krijg je die sporen. Dammen hebben we hier niet, want een bever bouwt alleen maar een dam als het onveilig is, als het water te ondiep is. Nou, dat is hier altijd goed geregeld. Het water is diep genoeg. De bever hoeft geen dammen te bouwen. De bever leeft sinds het begin van deze eeuw in de stad Maastricht. Maar hoe zit het met bevergeil? Een uitscheidingsproduct van de bever dat onder andere in vanille-ijs zou worden verwerkt. Bevers hebben een territorium dat ongeveer om en nabij een paar kilometer strekt langs de oever. Die markeert zijn territorium. En dat doet hij met zogenaamd bevergeil. Dat kennen mensen misschien wel, want het is een paar keer op televisie geweest, omdat het bevergeil ook gebruikt wordt in bijvoorbeeld vanille-ijs. Dus producten die vanille-smaak moeten hebben. Dat ruikt voor sommigen als schoensmeer en voor anderen meer als een soort ziekenhuis schoonmaaklucht. Op zijn dikke platte staart, die hij ook als roer gebruikt in het water, heeft hij schubben. Maar de rest van het dier, dat is heel dicht behaard. Hij heeft ongeveer 23.000 haren per vierkante centimeter van zijn vel. En een mens heeft er maar, ter vergelijking, maar 300. Wie goed kijkt, kan de bever ook zelf zien. Beverliefhebbers moeten dan vooral goed naar sporen zoeken. Zoals glijsporen die van de oever richting het water lopen. Hier glijdt de bever namelijk het water in. Vooral in de zomer en de herfst, dan komt hij wat eerder zijn burcht uit op zoek naar voedsel. Wat ze het makkelijkst vinden is van die potloodpuntachtige dikkere takken. En als je die ziet, die als een potloodpunt zijn afgeknaagd, dat is eigenlijk een heel goed teken dat die bever er zit.